Ik ben een piep! Oma! Oma! Oh my god. Ik heb haar nog nooit zo gelukkig gezien. Ik moest gewoon helemaal huilen. Zo. Ik werd helemaal emo. Ze was zo gelukkig. Hela. Zo, het thema was glitter. Lucie en ik zijn twinning. En Shiel en mijn sasa. En wij verwachten chaos, madhouse. Gewoon een jongen. Je bent een hele grote jongen. Heel sterk. Let's go! Welkom weer bij ons in de nieuwste vlog. We gaan heel veel leuke verschillende dingen filmen. Want Livia haar verjaardag, want ze wordt 3 jaar. Ik, Rock en Mike gaan naar Fabriek Lumière, naar een ruimte-expositie. Ik laat ook Livia haar droomcadeau zien, namelijk een nieuw bed. En ik, Mike en Rock gaan ook een nachtje weg in Den Haag. Gaan we heerlijk overnachten. Ook hebben we heel veel kantoorbeelden, Black Friday, Madness en heel veel leuke andere beelden van thuis. Dus... En we gaan nog naar een heel leuk event van Friends of the Brand. Dus blijf kijken, het is een hele erge mix van allerlei soorten leuke dingen. Ik ga ook nog mijn kerstboom opzetten thuis. Dus. Dus een hele mix. Dus ik zeg blijf kijken, blijf abonneren. Duimpje omhoog en love. Oké, Mike, ik en Rokje die gaan naar Den Haag toe. Want zijn oma is jarig. Nu dacht ik moet uit eten, dan laat terugrijden. Regenachtig weer, donker. Dacht ik, misschien is het toch handiger om in Den Haag te blijven slapen. Nu had ik het langs laatst met een meisje erover, over het Gouden Hoofd. En dacht ik, hoe leuk is het om daar te logeren? Nou, zo boek zo gedaan. Dus wij gaan gezellig een dagje, nachtje weg. Ik heb net de tas ingepakt. Met alle spulletjes voorop. Zelf heb ik al gewoon een cargo aan. En een bodytje, dus ik neem even een ander ondergoedje mee. Een ander topje en dan ben ik morgen ook gewoon ready. Dus helemaal zin in. Helemaal gezellig. Gaan we zo lekker naar Den Haag toe. En ik ben nog nooit met Gouden Hoofd geweest, maar mijn zussen wel. En die zegt echt dat het waanzinnig is. Dus ik cannot wait. Even eruit in de herfstvakantie. Toch even gezellig met de tweetjes. Zijn we er? Ja! Ja! En weer lekker geslapen? Ja. Gaan we een nachtje weg, hè? Gezellig, liefje. Wat? Gaan we oma? Ja, oma komt ook. En Ian, iedereen komt. Oké, we zijn in Den Haag. En waar je tegenaan kijkt, daar is dus het Gouden Hoofd. Ik ben zo benieuwd. Woehoe! Rocket heeft er ook zin in. Go, Rock! Oké, hoe mooi is dit? Ik ben heel benieuwd. Je kijkt hoe mooi. Wow. Oké, wij zijn in het mooie hotelkamer, hè, Rock? Dus we hebben echt, ik zal het even van de hoek filmen. Kijk hoe mooi dit is. We hebben helemaal uitzicht over heel Den Haag. Kijk eens hoe leuk, onze hele eigen hoek. En dan uitzicht op de drukke stad. Het is zo enig. En dan lopen we door. Helemaal zo. En dan hebben we een hele mooie slaapkamer met een ensuite. Badkamer, kijk daar ook. We kunnen zelfs in bad vanavond. En een mooie douche. Mooi, hè? Dat is een telefoon. Kan je bellen? Mooi, hè? Heb je het leuk gehad vandaag, Rock? Nee. Nee? Heb je het niet leuk gehad? Nee? Zo, good morning. Livia is vandaag jarig. Ik ben een piep! Oma! Oma! Maar ze is niet zo lekker vandaag. Ik had allemaal tractaties voor school. Ze is al sinds vrijdag ziek. Het is nu maandag. Dus dat gaan we maar allemaal verschuiven. Dus nu komen alleen Shu en Romee even met Bel en Rock langs. Om een taartje te eten. We hebben allemaal Elsa en Anna vlaggetjes gemaakt en trosjes. Lima is net wakker. Dus het is 9:45. Hoera, Lima! Hoera, Livia is jarig. Dus ik zit nog even mijn haar in de krul. Ze wil natuurlijk een Elsa jurk aan. Ik heb een taart besteld met haar kopje erop en haar verjaardag en met kaarsjes. Dus dat gaan we gewoon rustig aan. We wilden eerst naar Monkey Town en allemaal leuke dingen doen. Familie kwam, maar dat is gewoon echt veel. Dus we nemen ervan, het is nu toch dinsdag en zaterdag vieren we echt de verjaardag heel groot. De partytent buiten en ballenbak. Dus we hopen dat ze dan gewoon zich beter voelt. Maar het gaat al de goede kant op.
En voor alle vragen, hoe zie je zo eruit? Dit zijn de All Too Girlsen Beauty Rollers. En dat vind ik echt perfect. Ik laat het erin zitten. Doe mijn make-up. En nu de meisjes wakker zijn, haal ik het eruit. Onze allerliefste eerste kindje. Jij bent mijn? We gaan taart eten. We gaan taart eten. Is het roze? Is het roze? Is de regenboog? Mama gedaan. Ik wil regenboog, Lima. Oh? Ja, ik heb een regenboog. Ja! Oh, wat doet ze nou? Hoe oud ben je geworden, Livia? 3. Oké. Wauw. Nee, die moet je nog bewaren. Die brokken, Livia. Kijk nou. Allemaal regenboog. Vind je mooi? Daar niet regenboog. En wie is dit? Livia. Livia. Nog niet drukken, hè? Die wil niet eten. Ga even bewaren, hè, tot rokken wel er zijn. Maar tot zo, taart. Leuk is het. Neem mij regenboog. Mooi, regenboogtaart. Oh. Kijk eens, gezellig taart eten. Hoi. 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 Belly. Dat ziet er mooi uit. Hij is een tweeling. Lekker taart eten. En Rocky is nog even lekker spelen. En ben je jarig, Livia? Ja. Kijk. Wow. Kijk. Wat is dit, Livia? Wat is dat? Wat is het? Make-upper! Make-upper! Wat zeg je nog? Oh, wat? Wat is het voor? Is het een boor? Is het een boor? Het lijkt op een boor. Wauw! Wow. Wow, Livia! Wat is het mooi gekregen! Kijk daar allemaal nagellak, zie je? Echt mooi, want jij hebt het gekregen. Super mooi. Dit is wel mooi, dit is voor papa. Kijk of ze het mooi vindt. Oh, wauw. Oh, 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 wauw. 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 Jij hebt de hele kamer leeggemaakt. Oude bedje van Livia is weg. Alles hebben we opgeruimd. Dus hier komt straks een speelwalhalla voor Livia. Wordt echt het mooiste bed die we denk ik hebben gezien. Het wordt roze met harten, verlichting, tapijt, een boom met boven en beneden kan ze wel slapen met een trappetje. Ik denk dat Livia en Lima nooit meer weg willen hier. Dus ik ben heel, heel benieuwd. Het wordt geplaatst op Droommeubel Concurrent. En I can't wait. Oh my god. Droommeubel Concurrent is er. En dit is Livia haar bedje. Nou wordt het in ieder geval. Zo spannend. Kijk nou precies dezelfde kleur roze als het behang. En de tapijt voor in het huisje, precies dezelfde kleur als ons grond. Match made in heaven. Oh my god. Het bed / boomhut is helemaal klaar. Ik heb echt nog nooit zoiets moois gezien. Kijk nou, Livia heeft nog helemaal niks gezien. Hoe leuk is het in haar kamertje met een glijbaan. En hier gaat ze dan slapen. We zien nog steeds wel het behang. En we hebben expres voor harde deurtjes gekozen, omdat ze natuurlijk Livia Love heet. En die kunnen ook helemaal dicht. Lekker bij het bed laden ze onder voor het beddengoed. Nou, deze hardkleed had ik nog van Shuro meegekregen. Past er echt perfect bij. Deze giraf is nog van de baby shower van Livia. Hoe cool erbij. Het hele trappetje is bekleed met tapijt. En het balkonnetje ook. Hier nog de Rijn Steadybeer. En dan kan ze hier super leuk spelen met Lima. We gaan nog leuke boekjes kopen. Ik denk dat ik nooit meer beneden ga zitten. Dat ze alleen maar in hun bed willen spelen. En we kunnen voor de toekomst ook boven een bed bouwen. Dus we kunnen eventueel Livia en Lima met elkaar slapen. Dat is toch te leuk. Zo blij mee. Ik zal het morgen in de daglicht nog beter filmen voor de kleur. De trap heeft ook zo'n kinderleuning. Zodat ze goed kunnen vasthouden naar boven. Ze hebben echt over alles nagedacht. De spuiten zitten ook dicht bij elkaar genoeg, zodat ze niet ertussen vallen. Hoe cute. Maar het allermooiste cadeau hebben jij en Jaima gegeven. Ja. Haar waanzinnige bed. Ja. Livia slaapt nu al sinds een halfjaartje echt in een normaal bed. Zo knap. Ja. Maar wij dachten, wat kunnen we haar nog geven? Dat kind heeft echt alles al. Dus dan denk ik van ja, ik wil er ook niet
maar spullen speelgoed te geven. Te veel verwinnen? Nee. Dus wij dachten, we geven gewoon een nieuw bed. En niet zomaar een bed. We hebben met Droommeubel Concurrent helemaal ons samengesteld. We wilden graag over in de toekomst dat Lima boven kan slapen en Livia onder. Zodat je een soort samen slapen. Vond ik zo leuk. Vond jou... Stapelbedje? Ja, ik vond het met jou namelijk ook altijd leuk om in één kamer te slapen. Altijd gedaan. En zelfs toen we op onszelf konden slapen, wilden we bij elkaar blijven slapen. Ja, we zijn echt tot we uit huis gingen bij elkaar geslapen. Dat was ik was 21. Ja. Dus dat vind ik ook leuk om Livia en Lima te gunnen. Die zussenband lijkt me echt super leuk als Lima wat ouder is. Want nu slaapt Lima nog terror. Maar dat is wel heel erg leuk. We hebben het in de roze gedaan omdat we al behang hadden van Pimple Mee. Zodat het helemaal matcht. Jules en Romee hebben harten tapijten gegeven. Dus we wilden ook hartjes in de deurtjes doen. Super leuk. En ja, het is echt amazing. Het is echt met een glijbaan tot een trap helemaal bekleed. Met dezelfde kleur als onze Tom. Ik ben nog nooit zo blij geweest, denk ik. Ik heb me nog nooit zo gelukkig gezien. Ik moest gewoon helemaal huilen. Ik werd helemaal emo. Het was zo gelukkig. Helaas, één minpuntje is dat ik nu wel echt elke dag boven zit. In de kamer. In de kamer. Maar ik vind het alleen maar leuk. We gaan er nog een beetje op. Nou, het feestje gaat beginnen, Livia. Wow. Wat is dit? Kijk. Baby Shark, hè? Met je naam. Door Chantal gedaan. Nu nog helemaal kaal. En we gaan straks helemaal aankleden, hè? Mama. Ja? Het is Baby Shark. Waar is... Oma Shark. Waar is Baby Shark dan? Wie moet er naast jou zitten? No way. No way? Ja. Oké. Ik zit daar zitten. Ja. Papa. Ja. En ook daar zit Bing Flynn. Naar Bing en Flynn? Ja. Oké. En Rock en Bel? Hier. Ja. En waar moet Leo en Lima dan? Daar. Naar hier. Oké. En Bing op de grote. Ja. Flynn moet al op een grote. Hè? Die is al heel groot. Hoe leuk. De eerste versieringen zijn al binnen. Dan gaan we een hele leuke tafel maken. Ik heb allemaal speelzand gekocht met roze en blauw en visjes. En zeemermin die je open kan scheppen. Dat is echt allemaal in het Baby Shark thema. Ik heb op TMU allemaal slingers besteld van Baby Shark. En dan heb ik ook nog bordjes van rietjes, bekers. Heel veel leuke dingen. Ik heb maskertjes ook voor Baby Shark. Hoe cute. En dit is voor popcorn, popcornbakjes en etagères voor de cupcakes. Mary's Candy Shop doet weer de cupcakes en de donuts. Sweetcakes, de taart. Zo, we zijn in volle voorbereiding voor Livia's verjaardag. De meisjes zijn gelukkig wel mijn schoonouders, want dan kunnen wij lekker voorbereiding doen. Dus het is nog een beetje een verrassing voor Livia. Ik heb letterlijk echt alles op TMU besteld, voor als ik alle vragen krijg. Ik ben nu wat speelzand aan het maken in het roze en blauw. Ik heb echt allemaal leuke dingen voor bij besteld. Nou, deze cupcake houder bij TMU. Tot alle popcornzakjes. Nou, ik heb echt alles de leukste dingen bij TMU besteld. Rietjes. Maskers. Voor alle kindjes. Ook echt enig. Bordjes. En ik heb de partytime bij Spring stofverhuur geregeld. Die zag ik zo even filmen. Het regent keihard vandaag. Dus ik ben er echt mega blij mee dat we toch voor een tent zijn gegaan. Want vorig jaar was het helemaal droog bij Livia de verjaardag. Dus ik was nog aan het twijfelen. Maar goed dat ik dat niet heb gedaan. Chantal van Hippe Purwee is weer even voor de aankleding. We hebben dit keer wel een beetje bescheiden gehouden. Omdat ik dacht, anders past het echt niet in ons huis. Dit is ook super leuk. Livia en Lima gingen net helemaal een stuk hierachter. Dan ben je net een baby shark of een grandpa shark. Hoe leuk. Dus we zijn volle voorbereidingen. Dus ik hou jullie op de hoogte. Hoe dit eruit gaat zien straks. Kijk nou, ik ben even bezig. Maar hoe leuk is dit? Allemaal op TMU besteld. Die sterretjes en die zeemerminnen, visdiertjes, die hamertjes, schepjes. En dan heb ik een roze en een blauwe bak gemaakt. En dan heb ik ook een leuke schilders eventjes nog. Dus dan kunnen ze tenminste nog lekker gaan knutselen. Ik heb nog een groot glas in roze en blauw. Wordt echt helemaal leuk. Nou, zoals jullie horen regent het nog steeds mega hard. Dus ik ben echt mega blij met deze partytent. Van Springstof Partyvuur. Het houdt alle regen tegen. We hebben een super leuke gekleurde lampje, omdat het bij Baby Shark thema past. Met heaters. En deze zijn gelukkig echt mega heet. Dus je hebt het helemaal niet koud als je buiten staat. Dus ik ben er echt super blij mee. We zijn nog druk bezig met de voorbereidingen. We gaan nog even, ondanks het echt mega harde regen, dit nog even vastzetten straks. Maar dat doen we op het laatste moment. Maar hoe gezellig. Kom straks naar de ballenbak. Nu ziet het er nog een beetje saai uit. Maar straks filmen we natuurlijk het eindresultaat. En Sweetcakes heeft net deze belachelijke mooie taart gebracht voor Livia. In Baby Shark thema natuurlijk. Kijk hoe leuk. Dit is helemaal doorzichtig. Met alle Baby Sharkjes erop. Dat had ik gevraagd. En Livia 3. Hoe leuk.
Ik heb alles nu in elkaar gezet. De ballonnen zijn er. Ik heb hier eventjes de hapjes alvast klaar. En ik heb alles nog van Positano. Nou, hoe leuk is het met die Baby Shark thema? Daar word ik dus weer helemaal gelukkig van. Nou, de tafel komt straks. Dus ik heb hier eigenlijk alles nog op de bank gezet. En tafel wat op die tafeltjes moeten komen. Dan zijn we er al. Hoe leuk. En hier moet je dus je gezichtje achter doen. Dan ben je de Baby Shark family. En ik ga straks me omkleden. Ik ga de Kiara dress aandoen. Van Reinus in het roze. Want Mama Shark is ook roze. En Jara gaat in het blauw. En de meisjes zijn in het geel. Ik heb echt een belachelijk lelijk Baby Shark pakje gekocht. Maar dat vind ik juist echt enig. Kijk nou, dit is voor Bel in het roze. Dan heb ik voor Rock in het blauw gekocht. En dan voor de meisjes heb ik het uitgepakt. Die moet natuurlijk zo aan. In het geel. Superleuk. Dus Livia en Lima gaan in het geel als Baby Shark. En Rock en Bel gaan in roze en blauw. Jij moest de bus rijden, die durfde niet. Maar Amazing Intense zijn ook binnen voor de ballenbak. Zo leuk. Cupcakes. Voor Miri Ludwig gemaakt van de Weer Candy Shop. Hoe schattig. En dan staat er buiten een hele mooie speelding. Lima is helemaal omgekleed naar Baby Shark. Hey, Baby Shark. En Lima wil alles hebben wat hier staat. Mono Mocktails heeft een prachtige mocktail gemaakt, maar nu babbeltjes. Ja, Lima, je mag zo. En ook in het roze en blauw. Het is zo leuk. Hey! Livia, we hebben nog geen Baby Shark outfit aan. Misschien straks. Lima! Oké, dus eerste jaar. Livia is 3 geworden. Livia is 3 jaar geworden. Ik vind het steeds leuk, want hoe ouder ze worden, hoe meer bewust ze zijn van het jarig zijn. Dus zij heeft echt wel een maand al dat ze aan het aftellen is tot de verjaardag. En cadeaus. En cadeaus. Ze heeft zelf ook het thema verzonnen van de verjaardag. Vind ik ook echt mega leuk. Dat was namelijk Baby Shark. Wij worden helemaal gek thuis met het hysterische muziekje Baby Shark. Maar dat wilde ze heel graag. Dus we hebben eigenlijk alles met Hippe Purwee weer samen geregeld en Amazing Events en Springstof Party verhuurd. Die heeft echt de partytent neergezet. Dat ga je ook zien. We gaan lekker opbouwen en Amazing Events heeft een ballenbak. Je had ook nog heerlijke bubble tea van Mono Mocktails. Ja, voor het eerst hebben ze een bubble tea gemaakt en dat was ook super lekker. En nog donuts en cakejes van Miri Ludwig, Candy Shop. Je had echt super leuke verjaardag. En ik had ook enige leuke Baby Shark pakjes. Maar Livia heeft het wel eventjes aangedaan. Maar die vond het niet heel erg comfortabel zitten. Lima gelukkig wel. Lima wel. Die was echt wel heel klein. Rock wilde het ook niet aan. Nee. Maar Rock wilde het eigenlijk nooit. Nee, maar dan misschien omdat het blauw is en een haai. Dacht ik nou, die vinden dat helemaal geweldig. Nee. Maar dat valt dus reuze mee. Bel vond het trouwens wel heel erg leuk. Bel vond het waanzinnig. Zelfs het mutsje van het haaitje wat erbij hoorde. Had op. En helaas. Zo, ik ben me weer ready aan het maken. Want Jules, ik en Romee hebben weer een superleuk event van Friends of the Brands. Dan de Christmas Gifting Suite. En voor het eerst gaat nu ook Loesje mee, dus dat is wel echt super gezellig. We maken er gewoon een meidenuitje van. En ik doe een hele mooie jurk aan, want het thema was dus Sparkling Christmas. En met Reinus hebben we eigenlijk niks met glitters. En nu is onze vriendin ook, heeft ook een kledingmerk. Unique the Label heet dat. En die heeft net een prachtige nieuwe kerstcollectie. En die hebben dus een jurk vol met glitters. Dus die ga ik vandaag aandoen erbij. Dan support ik ook weer mijn vriendin. En dan vind ik het dan ook niet zo raar dat ik een ander merk aan heb. Normaal doe ik dat niet. Nou, mijn haar is weer helemaal perfect uit de krul. Lima is een beetje moe, zit op de bank. Kijk, dit is de jurk. Is dat niet normaal? Die ga ik even aan doen nu. Mooi, Lima. Oké, ik ga de jurk aan doen. Er zit ook een hele mooie binnenvoering. Je zit ook geen onderjurkje eronder te doen. Dus dat vind ik al helemaal top. Is dat zo gedoe als je ergens een onderjurkje voor moet bij je zoeken. Nou, ik ben wel sparkling. Als ik nu niet sparkling ben, weet ik het ook niet meer. Kijk, maar in je eentje een rits.
doen is toch altijd lastig. Maar het lukt. Nou. Dit is toch helemaal geweldig. Love it. Hij is echt mega lang. Dus ook voor de langere mensen onder ons. Moeten echt hakken onderaan. En allemaal steentjes. Heel mooi. Zo, het thema was glitter. Lucy en ik zijn twinning. En Shiel en mijn zusje. Oh, leuk, die motor ook. Met het glittertasje van Rijn. Dat is echt niet 1 minuut lopen hoor. Jawel, het is daar al. Shiel heeft een prachtige jurk aan van Unique the Label. Ik ga hem zo beter. Van ons vriendinnetje, ja. Ik krijg daar helemaal de Christmas vibes. Leuk, okay. Hoe leuk. We zijn nu bij Colgate. Leuk. Zo, met die rondvaartboot. We zijn op de gift suite van Friends of the Brands. Het is gewoon lekker weer. Kijk hoe mooi mijn zus is. Het is echt heerlijk aan weer. En dat jurk voor alle vragen is ook bij Romee straks verkrijgbaar. De mooie jurk die Jill aan heeft. Boep, boep. En ook in het zwart. Dus je moet bij Romee zijn. Oh, leuk. Zo, dan zitten we dan gezond. Aan de kaneelthee met sterrenijs en sinaasappel in plaats van... Kijk hierachter. Hot chocolate. Lucia is onze personal trainer. Ik mag geen chocolademelk. Nee, dat gaan we niet. Slank en skinny. Jullie ook. Oh, wat een enige foto. Ja, yeah, het is een postano. Zorg voor de hapjes naar buiten kunnen. Je bent geweldig. Oh. Oké. Okay. Knakworst. Ja, die hadden we net ook. Oh. Ja, jij allemaal opgegeten. Ja. We gaan ook nog naar heel leuk naar Friends of the Brands. Dit keer gaan we met Loesje en Romee erheen. Ja. Het was de Christmas editie. Het was wel weer in dezelfde gift suite. Ja, dezelfde locatie waar ze voorheen waren geweest van de Friends of the Brands. Voor mochten jullie dat opvallen. Ja. Bij Krantcafé Lido. Ja, in Amsterdam. Maar het is altijd gewoon zo'n leuk concept om daarheen te gaan. Met alle leuke mensen erheen komen. We waren nu weer Jessie tegengekomen. En Jenna natuurlijk ook altijd. En Sean, ja. En het is gewoon heel gezellig. Gewoon zo'n dag samen. En ook is het heel goed geregeld met de merken. En stel je bent niet geïnteresseerd in de merken, is het altijd nog socializen. Gewoon leuk met de influencers, BN'ers die komen. Dus ik vind het altijd echt een heel gezellig uitje. Wij houden ons ook altijd mega aan het thema. Ja. Het was nu Sparkling Christmas. We waren helemaal over de top, maar ik vond het echt heel enig. Ik had een super mooie jurk aan van ons vriendinnetje, haar label, Unique. Ja, maar ik moet wel even uitgeven, want ik heb hem eerst thuis, laat ik even helemaal aan zien hoe ik hem aandoe. Oh ja. Maar toen ik in de auto kwam, en Jules had mijn outfit aan eigenlijk, die van haar, de Skims jurk in het zwart, dacht ik, we moeten switchen. Ik vind nu met mijn haarkleur gewoon zwart beter, mooier staan en bij Jules crème. Ja, ik vond het bij jou ook prachtig staan, ja, want ook. De kracht was juist heel mooi, maar goed. Maar die dacht... Dus voordat jullie denken, je hebt hem thuis aan, die jurk, en opeens heeft Jules hem aan, ja, we hebben geswitcht in de auto. Ik moest op hakken lopen en jij vindt dat ik beter op hakken kan lopen? Ik kan niet zo goed op hakken lopen. Nee, ik wel. Ik vind het ook gewoon niet fijn, chill. Maar ik had Loesje hak gewend 1 maat te klein, dus ik heb de hele dag nog meteen niet gevoeld. Ja, dus I'm sorry. Maar ik ben ook niet iemand die zo lang uitdoet, nee. Want ik had ook andere schoenen in de auto liggen, maar die pasten er minder meer bij. Nee, dus alles voor de looks. Maar we hebben het echt super leuk gehad. Het is altijd even een ochtendje, dus heel gezellig. Weer leuke merken tegengekomen voor samenwerking, et cetera. Dus het is altijd heel erg leuk. Ja, om te zien hoe mensen hun bedrijf starten en de marketing doen. Het is ook altijd wel grappig om te zien hoe iedereen het aanpakt. Ja. Dus Unique zijn druk bezig voor Black Friday. Alles te preppen. We hebben leuke ballonnen besteld. Allemaal bestellingen hebben we eventjes hier in deze kar gedaan. Zodat het wat leuk voller lijkt. En de shoppingbags krijg je er ook gratis bij. Dus Unique is ook eventjes straks 2 winkelwagens aan het vullen. Voor het filmpje. Hoe leuk. En ik draag vandaag de double layer t-shirt. Die is ook in de sale met 30% korting. Vanaf morgen, en als jullie deze vlog kijken, al 3 dagen. Met een legging. Dus ook echt een heerlijke legging. Lekker high waist. Schijnt niet door en alleen het zwart. Draag ik ook in de maat S. Roy is lekker druk bezig van Hip Hop Away. Voor de ballonnen. En wij verwachten chaos. Madhouse. We hebben nu ook nog Black Friday week. Black Friday! Echt, we hebben zoveel lovende reacties. Het is natuurlijk nu zondag als jullie kijken. Het is nu vrijdag dat we de dagboekzetting opnemen. Ja.
We zijn echt net gelanceerd met de 30% korting. En we hebben heel veel support ontvangen. Dus we willen krijgen zoveel liefde. Er zijn ook heel veel dingen uitverkocht. Dus mocht je deze vlog nu kijken. Ik zou er echt ook heel snel bij zijn. Want het is geen marketing stunt. Op is op. Deze collectie is gewoon onwijs goed gegaan. Ja. En voor ieder wat wil. We hebben nu ook voor het eerste 20 sets met 30% korting. Dus stel je zegt. Ik heb er nog helemaal niet voorbij zien komen. Ja, ook de Loesje en de Debbie zijn ook met 30% korting. Je moet eigenlijk gewoon het kopje Black Friday checken op onze website. Ja. Want daar staat alles in. Dus want het is het buiten echt. Het vreest weer. Dus de hoodies wat ik aan heb, de bodywarmers, de jassen, alles is zo. Maar zelfs het knitwerk kan je weer heerlijk warm combineren. Het is allemaal hier draagbaar en tijdloos. Dus het is ook niet zo dat je denkt na een seizoen dat je er klaar mee bent. Nee. Dus jullie moeten echt even shop. We hadden superleuke ballonnen geregeld via Hippie. Om ons leuk filmpje te maken of aan te kondigen op Instagram. Het wordt ook helemaal donker. Zie je dat? Ja, het wordt helemaal. Alle vogeltjes. Het wordt helemaal slecht. Ja. Dus we hebben weer ons best gedaan. We hebben samen mogen inpakken met Jill ook. Het is echt superleuk ook. Ja. Het is ook weer leuk om die hele hype en die hele excitement weer te hebben op zo'n dag. Black Friday vinden we zelf als basis niet zo heel leuk, want je geeft het weer korting. Maar het is dan wel leuk dat er zoveel liefde wordt gegeven en zoveel wordt besteld. Ja. En we pakken ook alles zelf in met lint en tissue paper. Je krijgt nog steeds een gratis shoppingbag. Dus stel, je hebt nog niets gekocht en je ziet deze vlog. We gaan naar de aarde, naar de ruimte. Ja. Weet jij wat wil je laten worden? Astronaut. Astronaut. Dus we gaan alvast een voorproefje. We gaan in de ruimte. Ja. Leuk, hè? Ik ben een heel grote jongen. Je bent een hele grote jongen. Heel sterk. Let's go. Oké, we gaan naar Fabriek Lumière. Ik denk niet dat je ons hoort. We gaan naar ruimte dingen kijken, Rocket. En ik heb een plekje gevonden hier aan de weg. Maar het is gelukt. Allemaal sterren. Ik heb allemaal sterren opgelopen. Rocket wil astronaut worden, maar hij is dus ook echt dol op raketten, de ruimte, ook op dino's overigens. Dus we zijn naar Fabriek de Lumière geweest in Amsterdam. Ja, superleuk. We hebben nu een hele mooie expositie met alleen maar ruimtedingen. Dat vond hij geweldig. Hij wilde niet meer weg. Het wordt af en toe een beetje heel donker, dus toen hield ik hem wel een beetje vast. Maar dat vond hij eigenlijk ook wel heel spannend, want daarna kwamen er allemaal sterren. Ja, dus voor zijn gevoel is hij nu al in de ruimte geweest. Dat is super schattig. Ja, toch ook zo'n astronaut pakje? Ja, van het SpaceX pakje. Had ik van mijn familie gekregen. Ja. Had hij aan zijn NASA rugzakjes, zijn raketschoentjes. Ja, dat is toch echt om op te eten. En de mensen daar, die konden hem ook denk ik wel verslinden. Zo lief vonden ze hem helemaal zo. Ja, was helemaal in zijn nopjes, was hij helemaal thuis. Weet je wat er staat? Lichia? Ja, dat is een lima. Lima? Ja.
Vogel. De flamingo. De flamingo. Flamingo, leg het zo staan. Zo. Zo. Doe maar. Goed zo, flamingo. Oh, gaat ze trekken? Ja, deze hoef ik niet op te hangen. Wat is dit dan? Wat heb je moeder gekregen ooit? Ik zou het, nu kun je zo moeten ophouden. Deze is Oh, Lima, wat is je hondje mooi. Wat is je hondje toch mooi, hè? En weet je, die boom is naar links gevallen als ze in hakt, trouwens? Nee, is goed zo? Ik schuif hem zo. Nee, wil je deze nog hangen? Of wil je deze ophangen? Ja. Oh jeetje, Lina. Kom maar even aanraken. Jullie mag even aanraken. Lieve, hè? Hoe is dat jou? Zo. Jullie alleen maar Ja. Hoe is de kerstboom geworden? Ja. Heel mooi. Ja. We moeten wel een paar hangers kopen, want Lima heeft heel veel kapot gemaakt. Oké. Ze heeft echt mijn lievelingsbedel kapot gemaakt. Oh. Ik heb alle plastic dingen al onderaan hangen. Maar op een of andere manier kwamen ze nog hierbij. En dat was echt mijn mooiste kerstbal ever. Een olifant die ik ooit toen koning in Antwerpen woonde heb gekocht. Ik ben echt, ja, kijk hoeveel er al liggen. Ze heeft zoveel kapot gemaakt, Tero. Kijk nou. En die was dan met een olifantenkop erop, een circusbal. Nou, ik ben er helemaal verdrietig van. Maar goed. Dus wij gaan eventjes straks... Net als mijn bloemminders in Haarlem. En nog een paar mooie ornamenten scoren. Want eigenlijk 80% van de boom komt bij Jasmijn vandaan. Wat is er? Frankie, je mag geen chipje. Mijn tweede pijna. Oh, wat vind jij het mooiste van de boom, Livia? De regenboog. De regenboog? Mm-hmm. Waar zit de regenboog dan? De regenboog. Oh. Kijk, deze vind ik echt enig. Merry Christmas, bitches. Deze vind ik heel mooi. B. Eigenlijk alles komt bij Jasmijn bloemenwis vandaan. Dus ik ga zo even met die meisjes kijken. Aangezien er 8 kapot zijn gegaan. Dus ik moet een paar dingen nog opvullen. Zoals hier. En ik moet nog een piek hebben. Wat zien jullie in de volgende week vlogs? We gaan eigenlijk Sinterklaas uiteraard vieren met die kleintjes. Allemaal met Rob, Bel en Livia en Lima. Dus we zijn gezellig bij mama en papa thuis. Kerstinkopen gaan we doen voor elkaar, want het is weer. Ja, we gaan weer loodjes trekken. En eigenlijk heel familiedingen. Ja, heel veel. Wij zijn heel druk bezig met de nieuwe ontwikkelingen voor Rijn. Dus de nieuwste collecties. Dus dat kunnen we helaas nog niet filmen. Nee, maar ook voor ons nieuwe bedrijf. Ons nieuwe bedrijf zijn ook nog steeds druk mee bezig. Daar zijn we al 3 jaar mee bezig, maar volgend jaar gaat het live. Ja, 3 jaar en dan van volgend jaar gaan we er ook vol mee spammen hoor. Want ik denk dat jullie nu gek worden als we het nu al gaan doen en jullie kunnen nog niks kopen. Dus het is zeker het wachten waard. Ja, we zijn echt heel erg blij mee. Trots op, echt ons tweede kindje. Er zijn dus 2 en dan nog een andere kindje. Ja, een andere kindje. Qua bedrijf. Ja. Dus dankjewel voor het kijken. Laat vooral weten wat jullie graag willen zien. Ja. En love. Fijne.